Welkom in Delft, waar we vandaag een kijkje gaan nemen in The Prince of Delft. Een nieuwbouwcomplex hier achter mij met super toffe studio's voor jou. Kom mee. The Prince of Delft is centraal gelegen. Je kan daar makkelijk komen met de fiets. Er is ook een grote fietsenstalling. Het OV ligt voor de deur en er zijn heel veel bekende winkels onder het pand. We kunnen een kijkje nemen in twee studio's van The Prince of Delft. Er wordt nog hard geklust, maar deze woningen die zijn al af. Ja, ik dacht al dat je wou komen spieken. Kom binnen. Want dit is namelijk een van de studio's van The Prince of Delft. Een fantastische plek waar jij kan gaan wonen. Tof, hè? De woningen van The Prince of Delft worden opgeleverd met een strakke witte muur. En ook dit krijg je erbij. Nee, niet die laarzen, de vloer natuurlijk. Ja, en zoals je ziet, ze zijn mooi afgewerkt, die vloertjes hier. Ben je nou net zoals ik, de Kitchen Prince of Delft? Dan kan je hier lol op in je eigen keuken. Voorzien van een inductieplaat, een afzuigkap, een combi-oven / magnetron en natuurlijk de vaatwasser. In de Prince of Delft heb je ook in iedere studio en woning natuurlijk een mooie badkamer. Met een mooie douche, een toilet, een wasbak en een spiegel. De studio's in de Prince of Delft kunnen natuurlijk helemaal stylen naar je eigen wens. Met bijvoorbeeld hier een bed, een loungehoek en de eethoek. Maar wil je wat kleiner wonen, kan dat natuurlijk ook. Zoals deze, want in de Prince of Delft zijn de studio's in alle vormen en maten verkrijgbaar. Wat ook super chill is aan de Prince of Delft, is dat we een gemeenschappelijke daktuin hebben. Op verdieping 9. Het mooie uitzicht op Den Haag en Rotterdam. En als je goed kijkt ook een stukje Delft natuurlijk. En in de zomer kan je je heerlijk relaxen met al je vrienden, familie en natuurlijk je buren. Zie jij jezelf nou helemaal settelen hier in de Prince of Delft? Ga dan naar onze website, princeofdelft.nl. Schrijf je in, leef je documenten aan. En wie weet hang jij binnenkort wel de prins of prinses van Delft uit.